Het is maandag 1 december. Dit is de Sportcast. Mij aan tafel oud-Cambuur-voetballer René van der Wij. René, welkom. Ja, als een skizuchter een fout maakt. Nou, laten we zeggen, een vreselijke blunder. En hij maakt het 1 minuut na de wedstrijd zijn excuses. Is het voor jou dan gelijk clear? Nou, dat is best wel lastig, denk ik. Maar 1 minuut na de wedstrijd is wel heel snel, hè? Roelof? Het helpt wel. Willem? Ja, ik hier met het stadion nu sleurt. Wegwezen. Ophouden met je excuses. Jongen. Hoe kun je binnen 1 minuut... Kun je zakken al beelden besjen? Ik leeuw er niks van. Die had gewoon een wit voetje helemaal heen, die jong. Ik leeuw die Joey Coyne net. Oh, kijk, we hebben weer een heel soort te bepraten in een nagelnije, grootvolle oorlevering van de Sportcast. Hoge pieken, diepe dalen. Dat geldt in elk geval voor Heerenveen. Want na de overwinning op AZ volgt een 2-1 verlies in PEC Zwolle. En Cambuur komt net verder als 0-0 in Helmond Sport. Mijn naam is Arjen de Boer. En dit is de Sportcast van Omroep Friesland. PEC Zwolle komt op een 1-0 vastbrong. Toch een heerlijke counter van PEC Zwolle. Misschien kan deze wedstrijd ik wel een doelpunt gebruiken. Meerveld, oh wat doet hij? Oh wat een doelpunt! Wat een lekkere goal van Meerveld zelfs. 1-1. Ja, uiteindelijk Jochem Nat, die doet het net goed. Oh, daar gaat hij erbij in. We hebben meer verdediging door de kant van Heerenveen. En dan is het 2-1 voor PEC Zwolle. En dan is het die Engelsman Shortery die te makken. Nog altijd 0-0. Zo simpel is het ik. Pauw, die het 16 meter gebied binnen. Wij kennen niet in. Een beetje deel, hoor, in de penalty. Hoi, Joey Coy, wat dost. Hij houdt een corner. En hier aan tafel Andor Faber, Willem Vermeldvoort, Roel de Vries. En Tjin Wurg, succestrainer in het amateurvoetbal, René van der Wij. Ja, Tjin Wurg is zeer succesvol bij HHC, de club van Edwin Evers. Ja, Ja, klopt. ja, maar de club van René van der Wij. Natuurlijk. Ja. Maar je doet het hartstikke goed, René. Ja, we hebben een mooie start. We zijn nu 4 maanden onderweg en de start was echt heel veelbelovend. Maar je Zag hebt ik nou wel, op een deal tweede plak. Ja, we doen nog steeds mee. En gewoon, dat is hartstikke mooi. We wouden echt een nieuwe start maken met een nieuwe groep, een nieuwe staf. Vorig jaar was het toch wel wat ongelukkig. Maar we hebben een goede start gehad en daarna even wat mindere periode gehad. Maar ja, Nee, dat is maar u bellen hast in de Sportcast. En wij die bombardeerd had dat titelfavoriet. Is het misgong eigenlijk, hè? ja, dus ik verwacht er wel weer een telefoontje van je. Want dan ging het de andere kant op. Maar nee, we zijn wel weer aan het opkrabbelen. En dat is ook je het mooie. opkrabbelen, je winnen gewoon eclatant met 4-0 van IJsselmeervogels. De klassieker in onze competitie, hè? Dus nee, hartstikke Nummer goed. 1 laatste trouwens hoor, IJsselmeervogels. Ik denk Ja, net dat dat is Arjen een mooie wist- namen. Must win. Ik denk net dat Arjen weet dat hij uit de derde divisie komt, promoveert binnen nou in de tweede divisie spelen. Maar ik weet wel, Cambuur-trainer Raymond Bronk, of oud-Cambuur-voetballer Raymond Bronkhorst. ja, is die is de trainer. Ja. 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 Oud collega. Ja, zeker. Je bent nog te keren voetballen. Zeker. Ja, nee, dus dat is wel mooi dat je ook zulke trainers weer tegenkomt. Maar zaterdag was gewoon hartstikke goed. En we staan er weer mooi voor. Ja, even een brugje van Genemuiden. Wanneer helst op Berwoud Bijmers op? Bij Hardenberg. Nee, Benwoud heeft het hartstikke naar zijn zin, maar geen muiden. Dus, Oké, tak op seizoen dus. We gaan naar de stellingen. Nee, we wachten nog af, eventjes. Want Roelof, hast al een beetje een leuk weekend, hoor? Want het begon natuurlijk dramatisch in Zwolle. Nou, ik hier PEC Zwolle Heerenveen hier. 2 nederlaag. En ik maak denken aan Robert Veldman, die ik interviewde na de tijd. En hij had dan een interview die bij ESPN en NOS. En dan had hij bij mijn locatie staan. En onderwijs kwam hij een beetje vaag bekend zien of zo. Dus dat is als standaard vraagje dan. Hey, alles goed? En hij shot even achterop. Nee, natuurlijk niet. Hij reed naar mij tot het interview. En dan zit nog wat een morbelen. En hij rent al morbelend rent hij zo voort. Gewoon vernomen, ook nog het hele lange weekend voor me. Nou, dat gevoel, dat stap ik wel een beetje, ja. Dat hier is het ook. Ja. Het weer een lang vervelend dreigweekend voor jou. Nee, dat net. Een beetje Sinterklaas. En mijn dochter, blauw-wit JO9. Dan wij even woens, wat. Aan de CGK 8-0. Ja, netjes hoor. Ja, dat is En geen Willem? IJsselmeervogels. Daar is het klapblok weer naast je lezen. Ik ga wat klapblok Jonker mee lezen, want ik ga weer een leuk statistiekje. Het is een teaser. Dat bepalen wij wel. Het Ja, gaat Of het voor... leuk is. Ja, maar ik weet zeker dat het gewoon leuk is. Nou, vertel. Het gaat over decembervoetbal, Sinterklaasvoetbal. Cambuur met vreed op 4 december voetballen. Dat is in de skiën is net een soort ding. En het ziet er net florisant uit. Oh, maar dat zit alweer in het Grutteboek Dat voor zit jou. alweer in het grote boek. Goed zo. In En mijn dan Grutteboek. voelt ik dat Cambuur een strafschop verzinnen hier? Ja, maar ja, als je dat net vindt, dan moet ik eerlijk zeggen, wij net een heel soort doel op voetbal. Want het is wel vrij duidelijk dat dit een overtreding weer. Wij zien, wanneer een commentaarpositie, die zit helemaal Bob in het naaie stadion. Dan just echt hoe het hele veld heen. En zelfs heel Bob in, dan is just net zo goed wat er al gebeurt. Zelfs wij zeggen, nou, dit is een penalty. Dit is zo'n duidelijke penalty.
Nou, hartstikke mooi. Dan gaan we naar de stellingen, jongens. En de eerste stelling die is voor Andor. De VAR moet zien intreden dwan in de KKD. Liever juster als Joert. Ja. Willem, Act in Helmond Sport. Heb ik mijn klapblok bij volkskunde, maar hele interessante, zinvolle feitjes. Altijd, zeker. Altijd. Roelof, dat JRV nou weer verlies van PEC Zwolle, dat zeg ik stiekem wel onkom. Nee. Nee. René, Henk de Jong had gelijk als hij zei dat de vierde man en de assistent skiërsdochter Joey Kooi in de strontzakje litten hebben. Ja. Ja. Andor. Maar wat er juist bij Ajax, kunnen we zeggen dat het vuurwerk van ADO net al te volle voorstellen. Ja. Ja. Liedjes van ADO. Ja. Willem, ik vind de voetbalvragen van Gerald van der Belt vies te moeilijk. Ja, zeker. Absoluut. Gerald. Nou, daar komen we nog achter, hè. Gerald. Oh, ja. Gerald. Roelof, Ja. de goal van Ringo Meerveld. Wie voor mij alleen nog al de rit naar Zwolle wil wurg. Nee. Iets een stikje. Nee. Oh, En de ja, laatste dat is wel. van René. Als ploegen de bus parkeren, dan had Cambuur een probleem. Dan hebben ze het wel wat lastiger, ja. Ja, hoe kan dat? Ja, hoe kan dat? Als je die week daarvoor ziet tegen Den Haag, die gewoon bovenaan staan en overal op het veld 1 tegen 1 spelen, ja, dan krijg je automatisch ook zelf meer ruimte om te voetballen. Het heeft met een bepaalde prikkel te maken wat eigenlijk niet mag. Maar goed, het moet allemaal nog sneller. Je moet nog beter gaan vrijlopen op het middenveld waar je een vrije man kan vinden. Ja, en kijk, en die ploegen die komen voor 1-2 keer over de middenlijn en dan hopen dat ze een goal maken. En dan, ja, een puntje is fantastisch voor dat soort teams, hè, in Leeuwarden. Dus ja, dat is gewoon wel heel lastig. En dat heeft ook met een stukje kwaliteit te maken wat je op het veld neerlegt om die wedstrijden toch tot winst om te zetten. Ja, want de kans dat Cambuur kampioen wordt is net heel grut. Hè? Want ADO bloot maar winnen en Cambuur bloot maar punten morsen. En nou echt in Helmond Bloed Sport. maar punten morsen. Nou ja, Vond dat wel is- wat dat toch? Ik bedoel, ja, nou in dat puntje. Maar ja, bij Cambuur schussen naar de ADO. Bij Cambuur schussen naar onder. Dus dat budget naar Den Bosch, naar de Graafschap, naar Roda. Ja, en als je dat sjoggen, dan het Cambuur een jante voorsprong. Ze hebben al sinds Dordrecht, sinds ik uit de Holle geen wedstrijd verlen. Dus het, ja, bloed maar punten morsen vind ik iets te stevig onzet. stevig Lekker zat onzet. is het, ja. Maar Eigenlijk slaat het nergens op. Maar als Thomas Zag Pol zo de terug beste zitten. man van de wedstrijd is, dan weet je wel dat de wedstrijd net heel geweldig weer. Nee. Nou, als je wees, bij Cambuur laat ik gewoon een heel groot probleem. Want zie je nou ik pech, want er winnen heel veel blessures centraal achterin. En wat is de heikele punt? René begon de rekkeloer, het leidt op het middenveld. Ze hebben noemen size positie, die is heel wichtig in het spel wat Cambuur speel je wil. Want die noemen size, die zorgt eigenlijk voor terugvier van achter naar voren. Ik vond het heel erg ingewikkeld worden. Nee, we volgen het al hier Maar prima. Je volgt je dan prima. René snapt het ook nog. En ja, dat lijkt het mij wel. Maar en daarom is het maar een Jochem Nap is heel wichtig. Want die voetbalt heel gauw naar voren. Daan Visser op ziet zelf. Nou, Maar hier is dan misschien net Nap gewoon opzij staan. Daar hier, En ja. Tony Jonker centraal achterin. Ja, maar zetten. Jonker die bleek een griep onder de leden te hebben. Die wie een beetje minder grieperig nog een beetje die hele week. Dus dat wie de keuze wist. Hier Jonker fit west. Dan hier Jonker centraal spelen. Hier Nap opzij spelen. En dan is het net volle onpassen matten. Maar Berghout valt uit. Amova valt uit. Jonker valt dus uit. De extra optie. Dus er wie geen oren optie meer als Nap. Waarom zakken litten naar die positie? Want daar wie gewoon geen oren centraal verdedigen meer. Dus Cambuur heeft eigenlijk geweldig dingen. Nee, absoluut niet. Nee, want ho. Zo, je kan niks zeggen, we gaan misschien op een iets oor systeem hoeven deze ene keer, omdat we safvol gaan. Maar Dat Henk de Jong net. dat wil Henk de Jong Zo net. stoot dat van? En niet een keer een oorsysteem erin gooien? Nee. Nee. Nee, want je hebt gewoon een best prima seizoen tot nu toe. Kijk, en het Nou, verschil volgens gewoon... Arjen moesten ze punt. Ja, bij je de moest er voorste. wel punten, hè? Ja, je moest er Nee, wel maar het punten. grote verschil met Den Haag. Den Haag is gewoon breder. Heeft gewoon een grotere selectie. Kan dat makkelijker aanpassen en invullen. En ja, wat Willem ook zegt. Ik had ook het middenveld laten staan. Mits het kan. En als jij daar gewoon niet voor handen hebt, dan ga je schuiven. Maar je ziet nu wel een centraal duo die het gewoon moeilijker had met aan de bal de keuzes vinden op het middenveld. En als je gewoon goed terugkijkt, zie je dat je eigenlijk continu 3 tegen 2 speelt op het middenveld. Hè, met Balk, Diemers en Rulke. Tegen 2 van Helmond Sport. En daarin zag je dat ze niet goed genoeg de vrije man vonden. Of dat het te langzaam duurde, zodat Helmond Sport weer goed kwam staan. En ik denk dat Den Haag gewoon iets sneller vooruit speelt. Iets meer ervaring op het Meer veld ruimte. heeft. En meer die ruimtes ook sneller leest. Ja. Ben je wel benieuwd hoeveel krediet had Ferra nog als Toha-trainer West Soest? Want die is natuurlijk al een paar weken, nou ja, gigantisch uit vorm is een understatement.
Nee, je ziet hem wel. Je ziet een andere Verra. Hij is even aan het stoeien. En dat Logisch, komt ook zo'n door zijn leeftijd. leeftijd. Maar verdedigen, dat vindt hij niet zo leuk. Daar zit hij niet op. Hè. Je ziet wel dat hij heel erg zoekende is. Misschien is dat ook een stukje taalbarrière. Dat ze hem wat moeizamer kunnen aancoachen. Maar hij is ook al tegen Den Haag. Hij is echt zoekende van wat is een druk moment? Wanneer moet ik een druk moment? Op wie? Want ja, Paul, iedereen zegt hij was de man of the match. Ja, omdat Verra, die had het echt moeilijk met hem. Maar dan moeten ook een Mulders en een Baouf en de middenvelders. We hebben Diemers en Rulke. Die moeten hem ook gaan helpen. Weet je wanneer de vormdip van Verra begonnen is? Op het moment dat Mulders uit de selectie kwam bij Almere City. Die raken blessure, die gingen eruit. Die het heel graag erover komen wil. Heel vaak docht. Maar dat had Jamoumi natuurlijk ook Ja, wel. maar in mindere mate. Echt in mindere. Die... Toch jongens, in de tweede helft wie er één keer een hele veelbelovende opval. En ik dacht van nou, dit zou hem wel eens worden. Kan ik echt even op het puntje van mijn stoel zitten. En toen was er in één keer een bal vanuit de dugout van Helmond Sport waar het veld op gooit. Ja. En ik dacht nou, want waar zit er in die dugout? Oh, wacht even. Telefoon. Is het Telefoon. de trainer van Tiertje. Met wie hebben wij het genoegen? Nou ja, ze noemen mij wel eens de champ, maar het is Jeroentje Burghout. Jeroentje Burghout. Nou Jeroen, weet jij wie die bal heeft gegooid vanuit de dugout van jullie? Nou, serieus niet. Het is denk ik wel een van ons geweest. Zeker ook niet netjes. Alleen ja, ik keek echt puur naar richting het veld. Dus nee, ik weet het niet. Nee, je weet het Je echt weet niet. het echt niet. Je weet het Dat is echt wel niet. mooi, want ik kwam Jeroen nooit de wedstrijd in. En ik stelde natuurlijk als eerste de vraag van... Ja, Jeroen, heb jij die bal gegooid? Nee, ik zag het echt niet. Ik heb echt geen idee wie dat gooit. Ik zei, tuurlijk Jeroen, tuurlijk jongen. Maar we moeten het verhaal volhouden. Dat is wel... Ja, zeker. Nee, zeker. Nee, die jongens van Cambuur die zeiden al... er kan er maar één zijn geweest dat ik dat was geweest. Maar dat was ik zeker niet. Maar hoe kom jij eigenlijk in de dugout van Helmond Sport terecht? Ja, nou, ik volg nu de opleiding coach betaald voetbal. De VC5. En bij Helmond Sport doe ik gedeeltelijk mijn stage. Dus bij officiële wedstrijden van Helmond Sport zit ik daar op de bank. Oké. En wat is dan, kan je dan ook al, wat is jouw rol dan precies als je daar op de bank zit? Ik assisteer. Dus ik moet zeggen... Beetje concreter, Jeroen. Wat zei je? Beetje concreter. Ik vraag assisteer. Ja, daar ben ik ook. Ik probeer concreet te zijn. Nee, ik ben natuurlijk niet volledig bij Helmond Sport, omdat ik ook een leerjaar heb. Dus mijn rol is kleiner dan dat ik die had bij Cambuur. Maar ik assisteer de hoofdtrainer. Ook omdat wij gewoon minder in aantallen zitten qua staf. Dus echt op het gebied van speelwijze probeer ik de laatste tijd Helmond Sport te ondersteunen. Ja, maar jij had natuurlijk wel gelijk in de gaten dat het een penalty was, hè? Van Baouf. Ja, dat was een penalty. Ja. Ja. En dat wist je ook gelijk. Jij zag het gelijk. Oh jee, daar gaan we. Nou, ik zat in de dugout. Ik dacht, nou, dit is zonde. Want voor Helmond Sport was dit natuurlijk een prima resultaat. Maar toen dat gebeurde, dacht ik, ja, dit is een penalty. En dat verbaast me dat hij niet werd gegeven. Ja, en wat vind jij dan bijvoorbeeld dat Joey Coy na afloop naar Henk de Jong toe gaat om zijn excuses aan te bieden? Nou, ik denk dat het alleen maar goed is, menselijk. Ik weet nog dat wij met Helmond Sport uit bij ADO Den Haag een penalty tegenkregen wat onterecht was. En er kwam de scheidsrechter nadien ook in de kleedkamer. Ik denk, je bent pas groot als je ook je fouten durft toe te geven. In plaats van stug volhouden dat je het juiste zag. Dus ik denk dat het alleen maar goed is. Mis je Cambuur ook, Jeroen? Ik mis Cambuur heel erg. Ja, ik was vrijdag voor de wedstrijd al even met de teammanager gaan lunchen. En even een rondje langs al personeel had ik gedaan. Ik ben ook iets langer gebleven nadien. En dan merk je ook wel dat ik een bepaald gevoel heb bij de club. Een onwijs fijne tijd heb gehad. Dan mis je dat uiteraard wel. Ja. Nou ja, wie weet kom je ooit nog een keer terug. Dat zou zomaar kunnen, toch? Tegen wie spelen jullie komende vrijdag? Wij spelen vrijdag tegen MVV. Lekker man, weer de bus parkeren zeker? Jongens. Nog wel één dingetje, Jeroen. Want jij hebt afgelopen week de hand geschud van Erling Haaland. Hoe zit dat? Ja, dat was niet de bus parkeren. Dat is leuk. Mooie ervaring. Bij Manchester City geweest. Onder andere ook met Henk Brugge, die bij Heerenveen natuurlijk zit. Super ervaring. We hebben echt inzicht gehad. Echt in alles bij City. Ja, dan zie je echt hoe groot zo'n club is. En hoe klein we eigenlijk zijn in Nederland. Ja, heb je nog spelen kunnen halen? Ik heb het nog wel even over Thomas Galvez gehad, die bij Cambuur zat. Want vorig jaar was ik een beetje zijn mentor.
Ja, en dan zie je ook dat Cambuur er wel goed op staat hoor, bij Manchester City. Want ze zijn heel tevreden hoe de individuele begeleiding voor bijvoorbeeld Thomas Galvez is. Dus ja, het kan maar zo zijn dat er in Nederland steeds meer spelers van City hier naartoe gaan. Goed zo, nou, we gaan afwachten. Een Apeldoorns biertje gedronken. Wat heb je gedronken? Apeldoorns biertje. Heb jij een Apeldoorns biertje Kun je gedronken? nog herinneren dat Jeroen Burghout hier aan tafel Ja, staat? die zijn al over datum, toch? Die hebben gelijk opgedronken. Ja, die heb ik niet gelijk. Ik heb ze bewaard. Zeg Voor een maar. speciaal Voor een moment. speciaal moment. En jij dacht En- van verlies tegen PEC Zwolle, dit is wel een mooi moment. Zaterdagavond heb ik hem met me opengegund. Ik weet niet meer welke het was, want ik had er 3 of zo zaten in het pakketje. Het was het laatste, denk ik. Dat is lekker hoor, Jeroen. Dankjewel. Jeroen, doe je ook Ja. even de groet aan Jurgen Streppel? Ja, dat zou ik zeker doen. Dat is jouw grote vriend. Superleuk. Hey, hartstikke leuk dat je even aan de telefoon kwam en succes Jeroen. Ja, dank jullie wel. En ook jullie heel veel succes. Oké, dankjewel. hoi. Hoi, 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 hoi. Maar René, die penalty die het Cambuur dus net kreeg van Baouf, wat dacht jij? Nou, maar iedereen dacht dat hij op een stip zou gaan. Hè? En het was een kansloze tackle. Het was op het laatst. Ik vind hem heel gevaarlijk. Maar ja, hij was gewoon te laat. En nou goed, ik denk een onbegrijpelijk moment van de scheidsrechter. Ik denk dat hij er ook nog wel redelijk dichtbij stond. Het was misschien ja, misschien en het is misschien ook een beetje de val van Baouf. Het was een beetje een flyende tackle dat hij ging liggen. Dat hij daarin dacht van ja, misschien is het wat overdreven. Maar ja, goed, weet je, een penalty. En dan is daar de assistent voor natuurlijk. Maar dat is nou het verhaal. Van, ja, die liet hem dus. Want ja, waar zei dat ik er weer? Hans Kraaij, wie hier nog een heel betoog. Juster op de televisie van ja, het is gewoon een slap Janus. Want de assistent, die moet dan gewoon de scheidsrechter helpen. Ja. Nou, en dat is denk ik, dat is bijna op heel veel niveaus. Dat je denkt van, de ene keer dan vlaggen ze dat je denkt, dan zijn ze ontzettend aanwezig met een vrije trap of even vasthouden. Maar op juist dit soort momenten, dan moet je elkaar versterken. Ze hebben allemaal oortjes. Ik heb ook vaak een grensrechter langs de lijn lopen dat ik denk, wat ben je dan allemaal aan het praten? Elke bal coachen ze na. Een aanvallende actie, een verdedigende actie. Wie raakt als laatste bal? Dan denk ik van, dan ben je de hele wedstrijd aan het praten. En nu zo'n moment, en dan zeg je niks. Maar dit week wel een mooi moment, want gewoon waardoor wij een verslagboppen in het stadion dus. En dan rond je de wedstrijd aan en dan bij live slag zit je nou dankjewel voor het luisteren en bla bla bla. Maar wie tegelijk wie ik maar rollen op radio, Jervin wie nog bezig. En ik zeg in mijn eigen hoek, mijn wedstrijd bij jou aan Cambuur en Jervin wie nog aan de gang. En ik zeg dat Henk de Jong naar Joey Coy eraan en dat Joey Coy heel stels, gewoon echt vol blik naar de catacombe ging. En ik denk, ben benieuwd wat hier gebeurt. Dus ik in mijn oude rond denk, nou ja, 0-0, microfoon in de tas en naar beneden draaien. En ik denk, Rolf, succes ermee met de rest van de uitzending. Ik was zien wat hier gebeurt. En Henk de Jong die stiert dus in die catacombe. En Joey Coy die krijgt een telefoon of iets van zijn assistent. Rint die kleedkamer binnen. Komt echt na een minuutje of zo. Een minuut, 2 minuten komt hij weer naar buiten. Die komt naar de trainer, daar zou die trainer hier komen. Nou, de trainer Henk de Jong moest mooi komen. En toen zei hij sorry. Toen zei hij sorry. En toen, nou ja, daar was nog wat gesteggel onderling. En nou, Henk de Jong zelf ik naar de kleedkamer in. En later is het dan wel inderdaad wel bijzust. Maar hij binnen een minuut hierin gaat. Want Doos zei, ik geloof net dat hij binnen een minuut dat jongen hier. Maar hier dus echt binnen een minuut jongen. Fake news fout. Ja, Nou nou ja, ja, is het goed. toch heel goed dat hij dan zijn excuses aanbiedt. Ja, zeker. Maar het is ik wel grut, omdat het wan. Maar zou Cambuur het had Maar je er hebt niks. niks- je hebt er Cambuur niks had er van. niks van. En dat is een beetje werk. Daarom, Nee. ik vind dat er zo gauw als mogelijk var komen, Matt. En het is net voor het eerst toch, jongens? Het is RKC. Dat Cambuur die, de penalty verzinnen eigenlijk die ze net kregen hebben. Ik in RKC ging me inderdaad die nog slachting op Marsman. Ja, nog een uitreding van op Brulken bij Jong Utrecht wie een penalty. Nou maak ik sinds een keer bij Eindhoven een penalty mooi kregen. Wat helemaal een penalty wie. Meestal kun je het redelijk zien een fotstreep in de competitie in. Dat Ja, nou net. gemiddeld gezien. Alleen nog als een club zoals Cambuur nou bovenin mij draait. Dat zie je ook voor clubs als Ajax, PSV, Feyenoord. Die krijgen iets vaker een penalty mooi of een penalty chin. Omdat zij vaker in het 16 meter gebied binnen. En dat is bij Cambuur natuurlijk het geval. Dus is de kans dat je vaker zo'n discutabel moment krijgt, is vaker aanwezig. Ja. En ouderin trouwens zei Henk Wolf van het positieve Ik zit punt niks is... voor de scheidsrechter? Of dat zei hij net dit keer? Dat zei hij ook wel eens. Ik zit niks voor de scheidsrechter, maar... Ja. En dan vervolgens Nou, begint we hij het over de kunnen even Henk de Jong even jaren. nou, dat is nog makkelijker. Dat is nog makkelijker. Dan kunnen we even jaren wat hij zei. Ja, nee, ik zou duidelijk dat het panel is. Ik ben net een nozel. Maar ik vind dit, de scheidsrechter bij me best, Joey Coy. Dikke fout, dikke panel. Maar ik neem het net Joey Coy kwalijk. Ik neem het zijn grensrechter en zijn vierde man kwalijk. Want daar mag ik het hier wel van zeggen, want dat mij blijft van mij. Maar dit ben gewoon dikke fouten. En dan mag de scheidsrechter helpen. Dat is je net voor Piet Snot, dat toch? Hoe kiest er dan inderdaad mee om? Want hij zei dan, ja, het is mijn fout, maar daar heb je hem niks van. Nee, maar ik vind keurig netjes. Keurig netjes van Joey Coy. Dat je dat doet als scheidsrechter, daar heb ik respect voor en dan is het voor mij ouder. Voor hem is het dus clear. Het is Joey Coy. Respect voor Joey Coy, maar
Ja, Ja, maar die respect voor de scheidsrechters, zij moeten gewoon iets meer inleven in een wedstrijd. En kijken naar een situatie. Als er iets gebeurt, hoe is de reactie van de spelers? Want je zag, RKC kan ik me nog herinneren, dat er een paar van RKC dachten, die wisten ook, dit is een penalty. Ja. Maar die scheidsrechter, die zag het niet. Nu weer, je ziet op beelden dat die wordt neergehaald. De spelers van Helmond, die zien ook van, oké, dit is een penalty. Want anders gaan ze gelijk appelleren of er gebeurt er iets. Maar er gebeurt eigenlijk niks. Dus zij moeten ook gewoon veel meer gaan inleven van, wat gebeurt er op het veld? Neem even je tijd, doe 10, 15 seconden langer. Je hoeft niet gelijk een corner of wat dan ook te geven. En dan kan je denk ik, dat heeft ook met een beetje inlevingsvermogen te maken. Ja, als Joey Coy een Sivian was, dan werd het een... Nou, ik vond niet dat hij heel slecht floot. Kijk, het waren heel veel van die klote duels. Dat heel veel supporters achter mij ook, die zeiden, ja, maar hij is voor Helmond Sport en we krijgen nooit iets mee met Joey Coy. En zo gaat het wel snel, hè? Dat verwacht net. Nee, maar goed, ik vond hem niet eens zo heel slecht fluiten. Hij is Nee? voor Helmond Sport. Nee. En Dover Sussen daar op Noord. Jongens, zo slecht is hij niet. Zit er op Noord, René? Ja. Hey, heel wat oors. Want ik hier het Vriendenweek al tas zijn. We hebben een nieuwe rubriek. Leuk. De vraag van Gerard. De vraag van Gerard. Gerard van der Belt. Even voor zitten. Ja, ik wil hem even lekker voor zitten. Dat is een man die maakt een heel soort dingen net mooi. Die schroot ook dingen op in een schrift. Misschien ooit nog eens een keer komen de memoires van Gerard van der Belt. Ja, hoe vast ook alweer opschroot. Misschien komen de memoires van Willem van Meltvoort ooit ook nog eens een keer. Ja. Maar hij had dus ook een heel soort voetbalfeitjes. Maar de vorige keer vond je hem te lastig, hè? Ja, wie te moeilijk. Weet je hem überhaupt nog, de voetballer? Werd het ook hier? Dik dan. Willy Carbo. En die oren. Willy Carbo. Ibrahim Carbo, maar dan net Carbo. Toch, René? Willy Carbo. Ja. Als naam. Dat is een naam, toch? Ja. Ja, Dat is ook natuurlijk. voor jouw tijd. Maar het zijn pittige vragen, eerlijk is eerlijk. Maar laten we jaren naar Gerard van der Belt. Zet hem op, jongens. De vraag van Gerald. Hij is veel te moeilijk. Maar wel leuk. De vraag van Gerald van den Belt. Gerald, ja, de man om tafel, die vinden die vragen eens wat te lastig. Ja, dat snap ik, maar dat zegt ook iets over het niveau van jullie podcast. Hè? Maar wil je dat ik mijn niveau ga aanpassen of Nee, hou maar gewoon die eigen niveau. doen we dat? Hest er nog in? Ja, ik heb zeker een vraag. In 2013 promoveerde Cambuur, dat weet iedereen nog. En toen moesten we met toch enige spoed een selectie samenstellen, want er gingen wat spelers weg. We hadden toen een proefspeler uit Denemarken. Een speler die kwam uit de Deense competitie en die zou een aantal trainingen bij ons gaan volgen. Die reed naar Leeuwarden, 7, 8 uur over gedaan met heel veel files. Kwam 3 uur 's nachts in Leeuwarden aan en hij zocht het ankertje. Want in die tijd sliepen zelfs de aan de slotjes van deze wereld, maar ook de proefspelers allemaal in het ankertje. Alleen het was 3 uur 's nachts, hij wist de weg niet goed, dus hij reed tegen het verkeer in Leeuwarden. Er was natuurlijk niemand, maar wel politie. De politie hield hem aan en die zei, meneer, wat doet u hier? Hij zei, ik moet morgen bij Cambuur trainen, maar ik moet naar het ankertje. De politie was behulpzaam en die zei, rij maar achter ons aan, wij begeleiden je wel. Die gooide zelfs nog €1 voor hem in de parkeermeter, omdat hij nog een half uurtje de volgende ochtend moest betalen. En toen vroeg de politieagent aan het eind van, heeft u ook gedronken? En toen zei hij van, nee, natuurlijk niet. En toen zei die agent van, dat zou je eens moeten doen in Nederland, want het is veel goedkoper dan in Denemarken. Dus die jongen kwam 's ochtends op de club bij ons en ik zei, hoe was de reis? Hij zei, de reis was vermoeiend, maar jullie hebben hele aardige politie in Leeuwarden. Deze speler was Oliver Veldballen. Je had hem ongetwijfeld herkend, ik denk in de studio ook, dat iedereen hem al wist. Maar de vraag is, hij verving een speler van het jaar daarvoor die we gehuurd hadden van Vitesse, een linksbuiten. Hoe heet die speler? Ja, dat is in ieder geval toch een verrassende wending. Hè? Ja, Oliver Veld. Maar eerst maar even naar de man. Ja, Jim, wist het? Ja. Dat wist het? Ik zou het, hè, veel ballen, ja. Nee, maar Nee, dat is dat de is de vraag vraag net. net. Wel opletten, Willem. Oh, ja, zo. Dat is net op de vraag. Dat wist toch net wat de vraag is. Ja, zeker wel. Wat is de Hij vraag dan, vervong- Willem, hij oude vervong- Zuidwesthoeker? Hij vervong een linksbutten van Vitesse. Ja. Nou, De man die de makken in de kampioenswedstrijd zien Go Ahead Eagles. dat wist hem ook. Zeker. Ja, Roelof? Nee. Geen idee. Willem? Ik doe mijn antwoord naar meer te Jan. Nee. Nee, nou zeg het maar. Tigadouini. Tigadouini. Adnane Tigadouini. Nou, dat is mooi, jongens. Keurig. Complimenten voor Gerald. Dit weer een ietsje tagonkelijker vraag. Ja? En dus, de intro wie ik net te lang? Ja, dat wel. Maar goed, dat is weer zo'n Roelof de Vries Ik vond het AI-deuntje. inderdaad een lange intro, dat wel. Nee, ik bedoel de inleiding. Ja, eigenlijk. de- Hè? Oh, die. Dat deuntje, hartstikke leuk. Dat deuntje was- Jongens, we Voor geven die je de mooie beelden Jereveen. dan gaat Aring in dat werkt als zo in de televisiebeeld. Gerald, moet even een paar shotjes van maken? Wil je even naar buiten kijken? Dus Jos Gerald naar buiten kijken. Dat is shotje nummer 1. We hebben nog 2 shotjes nodig. Wil je eventjes daar gaan zitten? Gerald gaat ergens Podcast zitten. Haker, die had je niks zo'n, hè? Die had het net zo'n. Nee, Ja, boeien, maar dus ben ik televisiejoggers. Ja, Dat vind ik altijd zo gemaakt. Roelof, Ja.
Goed. Komt er ook een Heerenveen vraag volgende week? Nee, we beginnen het Dan volgende ga ik allemaal Heerenveen. Wist je dat nou Heerenveen? Want wat een Kijk je contrast nou, mooi verleden weekend. Zij spelen Heerenveen AZ van de matten. Ja. En zij verlies je van PEC Zwolle. Eerst even, was dat wat toen zei, of eerst even Jeren en Robin Veldman? Hoe kan dat nou, vroeg ik hem. Ja, dat is heel moeilijk. Dat is heel moeilijk uit te leggen. Ik denk dat we 45 minuten, de eerste helft, zeg maar, eigenlijk dat is ons slechtste deel van het hele seizoen tot nu toe. Dan zit het erin dat je Zwolle in de wedstrijd laat groeien. Hè? Dus door geloof te geven op slordige paasjes, het verliezen van tweede ballen, snel lang kiezen. Terwijl als we in mijn beleving veel meer doen om voetbal mogelijk te maken. Dus centrale verdedigers uit elkaar sprinten en niet al speel maar lang. Het was gelaten en het was absoluut het gedrag wat ik niet wil zien. En dat hebben we denk ik de tweede helft wel gedaan. Maar nogmaals, dan loop je al achter de feiten aan. Ja, eigenlijk zei hij hield hij van, we hebben 44 minuten te let begonnen met voetbal in. Ja, en dan hoe kan dat dan vregestaan werden? Ongrijpbaar zat er. Hij was heel erg gefrustreerd. Ik vreemd me wel een beetje af hoe vaak hij dit dwang in het seizoen. Hè? Want hij had al wel, denk ik, van de tweede of derde keer. Meerdere keren. Zou je FC Utrecht, daar wie ik bij, wie er helemaal te keer ging. Woest, ja, we zijn natuurlijk net in de kleedkamer zelf weg. Dus in wat voor mate hij dan echt woest is in zijn kleedkamer, dat weet je natuurlijk net precies. Maar René van der Wij weet dat natuurlijk als trainer. Je kan net te vaak in een seizoen woest worden, want dan nemen spelers je net meer serieus. Hoe vaak in dat, René, per seizoen? Ja, weet je, het hangt even van de wedstrijd af. Je moet dat denk ik ook. Je moet de spelers wel altijd beschermen. Dus in de kleedkamer kan het anders zijn dan naar buiten toe. Maar goed, wat Roelof zegt, je moet het niet te vaak doen, want je wil ook verbetering zien. En volgens mij spelen ze heel vaak met dezelfde 11. Ja, dus het gaat wel vaak om diezelfde spelers waar hij het nu over heeft. Ja, want hij zei van, hij vond het gedrag van spelers net acceptabel. Ja. En die wilde ik onsprutsen op haar gedrag. Op welke spelers hebben we het dan? Ja, daar heb ik ook zitten filosoferen. Zo, wat was Schenken is dat bijvoorbeeld een Ringo Meerveld wisselen waard. En die wien hebben bepaald blied, maar die wissel ik zeg hem dan eigenlijk nog wel mooi een redelijk zagrijnige kop roer in. Oliver Brouwer wat aan de kant hellen? Ja. Dus dat zo'n 2 spelers wijze kunnen waar hij dan op doelt. Maar is het slim? Ja, is het slim? Want dat Meerveld Lloydje van het veld ook dan denk ik, ja, nee, dat is met de wedstrijd. Nee, maar ik denk dat hij wel echt pist wie over de wissel. En dat mag natuurlijk ik dan even niet het handje geven om hem lopen. Nee, dat hij het er nog even bij wist. Wel zo van, nou ja. Maar wat is gedrag, vind ik net acceptabel. Ja. Wat is dat dan? Wat hoort dat in? Ja, nee, weet je, dan gaat het erom dat jij of je laat je man lopen of je komt gewoon de afspraken niet na die je maakt als team. En volgens mij het eerste kwartier, de enige die ik op goal ziet schieten, dat is Heerenveen. Dus die eerste kwartier, zowel de eerste maken, dan is het misschien weer een andere wedstrijd. Dus het zijn ook momenten. En, maar op een gegeven moment kan die Thijs Oosting, die kan het hele veld toestekken, die zeggen we dan het is, hè? Ik denk dat een sprint van een meter is 50. Maar dat is dus, daar zie je dus, want het is een beetje, want ik heb die goal ook gezien. Ja, daar kan je als trainer wel van genieten, maar dan moet hij wel bij jou in het elftal spelen. Want hij maakt een sprint van 50 meter, hè? En hij loopt gewoon 4 man voorbij. Hij loopt Brouwers voorbij, dat centrale duo voorbij, die Brouwer. En dan denk ik, dat is de kosten van alles. Een goal willen maken. En dit mis je heel vaak. Dit soort type spelers heb je nodig. Maar goed, ik denk dat hij daarmee doelt dat zo'n goal, dat mag natuurlijk nooit gebeuren. Volgens mij gaat dat mis in de communicatie. Want als je het Brouwde Sjen en Brouwde wil hem Oerjan. Alleen die kijkt dat Badskip naartoe. Hij rent eerst uit de regen. Hij rent wij bij Brouwers. Dan Van Overheem. Die shut wol, maar die is hem op een gegeven moment kwijt. Die stapt naar de Balta. Brouwde die communiceert net of net duidelijk genoeg om hem on Kersten te Jan. Ja, dat is maar iedereen kijkt Kersten ook. Iedereen kijkt naar de bal. Ja. Ze hebben hele lopende mensen. Ja, Brouwde alleen nog, want die zit erachter. Die heeft het oersjocht. Dus die moet dat dan. Maar dit keer dan over het verdedigende element. Het zit hem natuurlijk heel bot in het afvallende element. Dat ze de kansen net allemaal is. Hij best wel bij kansen ontzien. Zeker, Dylan Vente. Goals dan het partij. Brouwers, Koppel. Vente zei naar de TT, die moet ik gewoon maken. Hij maakt er gewoon in. Dat weet hij zelf ook wel. En dan de eagerheid en de beslissingen. Zoals die nou geschetst worden van achterin. Hier natuurlijk ik een beetje in discipline voorin. Van jij er aandrukken, jij er die bal maar dan vooral in de eerste helft. Hè? Want hij zei dus hield hij dat bijna. Ja, toen kregen ze dan wel kansen. Maar omdat ze de eerste 44 minuten. Ja, toen winnen ze net thuis. Ze begonnen dus te let met voetballen. Maar als je dat constateren, kun je toch echt ingrijpen als trainer? Al jeder. Ja, je kan ook in de rusten natuurlijk wisselen. Hè. En wat hij hier nu ook aangeeft, het ging om duel spelen, de tweede ballen winnen. Ja, weet je, de strijd wordt daar vaak geleverd op het middenveld. En tegen een Zwolle, je weet, het is toch een beetje een derby. Ja, en dit zijn wel wedstrijden die je eigenlijk moet gaan winnen. Hè. Maar, zeker uitwedstrijden. Had Heerenveen het gewoon een mentaliteitsprobleem? Want dat je Vliene hier zeggen naar uitwedstrijden, had hij in een competitie gemiddeld 0,4 punt pakt in uitwedstrijden. Noteer je, ken je niet schrijven? In het boekje, in het klapboekje, Willem. Dit er al aan. Dit seizoen staan ze op 0,7.
Maar nou ja, ik wie toen de voorbeschouwing. Dat vindt die oor programma belangrijker als de voorbeschouwing met Robin Veldman. Klopt, zo. Maar toen stelde ik de vraag: can they do it on a cold rainy night in Stoke? Het is een mooie uitdrukking, komt uit het Engelse voetbal. Mooi. Maar ken Heerenveen het als de omstandigheden min binnen, tjin een mindere tjinstander op een minder veld, wat we bij Fortuna zeggen, Nee. wat we bij Zwolle zeggen. Antwoord is nee. Ze binnen al die Feitelijk, jongen. Kinwol en topwedstrijdje in AZ en dat loeken we nou toch. Maar nee, dat kiezen dus net. Nee. Dat is het antwoord op die vraag. Ja. Dus is dan net de vervolgvraag: had zij gewoon net een mentaliteitsprobleem? We hadden hier een trainer aan tafel die natuurlijk Hardenberg naar Hichters gebracht had. Dus ik heel... De ene week is Heerenveen voetbal is echt als een, nou, haast wel een kampioenskandidaat, zeg eens het een keer. En een week later heb je dus Pek Zwolle uit en gebeurt dit. Hoe krijg je dat er nou uit? Ja, nou ja, dat is toch een stukje het bepaalde niveau van een ondergrens. Ja, die moet je omhoog gaan brengen. En vorige week tegen AZ was fantastisch. En dan lopen alle tierenlantijntjes, al de jongens voorin, die kunnen hun mannetje passeren. Het publiek gaat erachter staan. De goals vallen op goede momenten. Je speelt tegen een tegenstander waarvan je denkt, oké, ik moet nu echt 100% geven, anders gaan we eraf. Ja, dan weet je, en daarom baalt denk ik Robin ook zo erg, dat deze wedstrijd zo'n verschil is in een uitwedstrijd. Want ja, je speelt daar misschien een 8 en van de week speel je een 4 of een 5. Ja. Ja, en dan heb je liever als trainer dat je elke wedstrijd een 6 of een 7 speelt. Maar dan dat ben is je net steady. typerend voor dit seizoen, vind ik eigenlijk. Want dit is eigenlijk als Heerenveen. Het zit een beetje in het Heerenveen DNA, lijkt het wel. Gewoon die enorme wisselvalligheid. Laatste keer dat Heerenveen, want dat had ik even opzocht, in uitwedstrijden gemiddeld meer dan een punt per wedstrijd pakte. Wie 2022, 2023. Nou ja, maar goed, het is natuurlijk heel logisch dat het gebeurt. Omdat de kwaliteit van de selectie, de oude, dat zie je hier elke keer, wat is het, 10% minder winnen is. Alleen nog dit hier is het weer wat beter winnen ten opzichte van vorig jaar. Dus eigenlijk een beetje wat eerst in, misschien wel zien je hier dat het team weer beter winnen is, groeit is. Ik kom met de financiën natuurlijk weer wat omheen gegaan binnen. En dit is eigenlijk in de uitwedstrijden wel consequent goed voetbal zien. Alleen nog in fases van wedstrijden net. En nou wie het een vrij lange fase in de eerste helft. Zelfs daarin mag het nog nuanceren. Want wat ik zei, expected goals wie in Hegen als Zwolle. Liek makker hier er ik absoluut in zitten. Ja, maar dat weet je Fortuna Exa. Fortuna Heerenveen natuurlijk ook winnen. Ja, want, en dan zit het er te zien. Je krijgt in te makkelijk een doelpuntje in. In dit geval 2. En je maakt jezelf net genoeg doelpunten. Redelijk belangrijk detail in de voetballerij. Maar toch, dus volgens mij zou een collega van Slagjouwer, dat vreet ik, volgens mij is Heerenveen de beste ploeg tussen de 2 16 meters. Ja, daar heb je dus geen reet aan. Want je maakt er een doelpunt, maar je doelpunt in komen. Maar het op zich redt het best wel lekker. Ja, maar het is je haast net voor te stellen. Maar toch neemt een ESPN-analyst, Karim El Amadi, die zei van Heerenveen is nog altijd echt een outsider voor het hellen van rechtstreeks Europees voetbal. Ja, ze dat tegen AZ spelen wel, ja. Maar wat Roelof ook zegt, tel de goals nou eens bij elkaar op van de linksbuiten, de spits en de rechtsbuiten. Ja, dat zijn er nog geen 10. Hè? En Vent ook, die had deze moeten maken. En dat is een bewezen doelpunt te maken, want dat is gewoon echt spits. Maar op het middenveld, wie gaat daar nou een goal maken? Nee, dat is echt een probleem. Brouwers, maar die had die kopbal ook moeten maken. Pakt de keeper fantastisch. Maar die andere 2 die erbij staan, ik denk dat ze te weinig doelpunten op het veld hebben staan. En dat je wel moet gaan rekenen van, oké, wie gaat er een goal überhaupt maken? Kijk, Riviera is een talent. Maar de ene wedstrijd is het een 8. En de andere wedstrijd, dan heeft hij het weer moeilijker. En dat zou je toch iets meer naar een gelijkwaardige basis moeten Hij gaan scoort krijgen. eigenlijk elke wedstrijd de 6. En ze nou dan staan een 8 weer, alleen hij scoort nooit. Ja, maar moet je dan? als buitenspeler word je op een gegeven moment daar wel op afgerekend. Ja, precies, Hè? maar Of dat je is moet het iedere wedstrijd een lastige assist geven. Maar dat gebeurt volgens mij ook nog niet echt. Nou, en er zit niks achter. Ze willen trouwens wel in de winterstop wat helly. Ik ga je jeder aan tafel zijn, zei Johan Hansma. Maar ze haast elke week dat ze een linksboeten hebben. in deze potje heeft het ook Die verteld. zin toch nog net in zo, jongen. Ja, let de jongen even niet. Ik zei, had je geregeld dat ze een potje daarvoor hebben. Maar Johan Hansma zei, nou, je moet wel even goed begrijpen, we hebben daar geen potje voor. We hebben wel yield in het salarishoes om nog een speler te hellen, maar dat wordt dus een hierspeler. Dus ze zullen Chennai een backup achter de linksback Zacharitis. En ze willen Chennai een hierspeler op de linksboeten. Mits er natuurlijk nog spelers verkocht worden. Of een categorie van Ewijk. En ik denk vooral een Joey Veerman nog verkocht worden. Want dan pakken ze 10% op de winst van de transfer. En dat kan wel aardig in de papieren erin. Zeker. Ik moet je hem nog even mooi nemen naar de Daniel Karlsbak-index. Ja. Echt ook Daniel Karlsbak? Ja. Jazeker. Nou, de competitie in Noorwegen die zit erop. Die is echt helemaal clear. En Sarpsborg, dat is de club natuurlijk van Daniel Karlsbak. Die is eindig als 9e. Maar heugelijk nice, jongens. Heugelijk nice. Met 18 doelpunten is Daniel Karlsbak topscorer worden van Noorwegen. Jontje zelfs. Nee, 18 heb ik jongen. Ik google nog even. Google jij maar. Ja, toch? Ja, toch? Ja. René, ik? Ja, een klein applausje voor Daniel Karlsbak. Ja, maar het is bizar toch? Ja. Ben je bij onder 21 geen goals maken, op een bijveld op een gegeven moment trainen, en niet bij de selectie zitten en toch weer naar je eigen land
omgeving waarschijnlijk. En dan zoveel goals maken. Ja, blijkbaar heeft hij toch iets. Ja, waarom Helje? Ja, ik denk dat je moet geen spelers meer terughalen. 12 miljoen betalen. Of het niveau in Noorwegen is heel min. Ja, dat zou ik kennen. Dat zou ik nog kennen. En, Trouwens, trouwens- Willem, daar bent even ten Napeltje in kamer. Ik ben even ten Napeltje in gaan. Nou, hoe wie dat voor jou, jongen? Fantastisch verhaal wie dat. Nou, vertel. Even ten Napel, die gerenommeerde sportjournalist natuurlijk. Elke niet kent hem. Dat is een naam die hoeven we je net voor te stellen. Die gaat in zijn, die is al lang op pensioen, lang en breed. Maar die gaat elk weekend nog naar wedstrijden daar. Dat is zijn ding, daar wordt er heel graag heen. En dan belt er hem ESPN, waar kan ik heen? Nou ja, je kan nu wel even een keer mee naar Cambuur. Hij ziet bij Cambuur in de parse ronde. En dan zit er de grote naam even ten Napel dus. Maar Evert is heel down to earth. Dat is echt een hele normale jongen. Iets kwarter door de bocht, Willem. Dit wordt het heel lang. Nee, dit wordt het Blik net eens lang. op Gerrit van der Belt. Nee, dit wordt het net lang. Dit is voor het verhaal essentieel. Hij is heel normaal gedegen, maar bij de voeten op groen. Komt er op een gegeven moment een van Omroep Leo bij hem. Dat is de regionale omroep hier in Lauwert. Die doe ik verslag van Cambuur. En die zei het, goh, even ten Napel. Ik ken u van FIFA en sportcommentator. En Vooral van FIFA. vooral van FIFA, want die is natuurlijk een jonge jongen. En die begint er 4 minuten lang een lofzang hoe even ten Napel uit te stekken. En ja, voorbeeld en dit en dat. Maar even ten Napel, die dacht op een gegeven moment... hij doort mij net te vregen om een foto. Want dat is uiteindelijk wat je wil, dat je zo lang een lofzanger. Dus die even ten Napel zei op een gegeven moment, die jongen... Goh, zou je met mij een foto willen? En die jongen shut hem om en die zei... Nee, hoeft niet. Ja, dat is mooi. Dat is mooi. En toen kregen we de strijd minuten lang en nu verpeteerd dat even ten Napel hem uitlezen moest. Dat het best wel bijzonder was om hem op foto te gaan. Ah, wie fantastisch om uit te maken. Nee, Jongens, dan lijkt je- wil je straks met mij op foto? Ja, Mag wel, hoor. ja, Mag wel, hoor. geen probleem. Mag wel, als je dat wilt. Hey, Ik jongens, moet dan er lijkt eens je benieuwd, een, want hoe down to earth sputsen. ja. Hoe wie die laatste uitsturing Friesland Joert. Want dat wie organisatorisch. Ja, dat wie en Doop is, leef eerlijk bij, Doop is ik heel down to earth. Ik ben zeker heel down. Het was een memorabel moment. Ja, heerlijk. Oud de toortje, wie de allerlaatste keer. Hoe wie dat? Na 24 jaar. Nou ja, als het net langer Traantjes. is. Ja, Traantjes. nee, een soort van de Twan van Peperstraat een momentje. Ja, Ja. ja voor dat doet je dat toch wat. Blommen kregen naar het iets? Nee, dat net. Dat had je wel een Maar hele wel, mooie, cadeaubon? mooie Die, sjaal. die vrouw had hij mij uit de naam, toch? Dat die zeker. voelde- Ja, dat- zeker. Oh, zeker. Hij praat doorheen, hè? Hij heeft dat in de gaten. Dat docht hem echt wel wat, maar hij Ja, praat er dan ja, doorheen. ja, hè. Dan ja, denk ja, ik, ja. ja, Ja, laat het de ook oogjes even beginnen neer. al een beetje te Hij prikken. wil vooral niks verkeerd. Er lijkt hier een sjaal op Friesland tafel. Joert. Er lijkt hier een sjaal op tafel, maar een hele speciale editie. De Merry Christmas editie sjaal van SC Cambuur. En die kan meestal weer winnen. Zo dacht ik alles om Jilt te verzinnen, hè? Nou ja, dit is gewoon dit is een heel aparte wijze hoe ik dit kregen van de vrouw van de beveiliging. Die had hem gewoon van de fanshop. Mooi naam. Maar goed, een prijsvraag. Jap. Nou ja, dat zou zo in het excezen kinderen. Cambuur dan speelt het Freed Wertus, Tjin Den Bosch. De trainer is van Den Bosch is Ulrich. Ulrich Landvreugd. Landvreugd. Spelen ooit in de jeugd van Ajax. Maar bij welke club in het betellen voetbal maken deze Landvreugd zijn debuut? Dat is de vraag. Zo, dames en heren, vrienden en vriendinnen van de Sportcast. We hebben verleden week een mailbox gehad die het ontploft is. Naar aanleiding van de Cambuur Kriest-trui die wij verlotten hebben. Volle meer reacties als op elke wedstrijd vakantie dan ik. Dus hebben we nou weer een mooi attribuut. Deze sjaal. Merry Die Christmas. kun je winnen. Merry Christmas staat erop, het logo van Cambuur. Dat kun je winnen door het antwoord te Jan op de vraag: werd Ulrich Landvreugd, de trainer van FC Den Bosch, waar Cambuur Vreedje speelt, zijn debuut maken in het betellen voetbal? Bij welke club had dat wie? Dat kist mailen naar sport@omroepfriesland.nl. Zet het telefoonnummer er net bij, maar het adres vol. Want we moeten hem natuurlijk opsturen. Dus adres vol, telefoonnummer net. Het antwoord op de vraag naar sport@omroepfriesland.nl. René, enig idee? Zeker. Zeker, hè? Of heb je ook nog met hem gevoetbald? Nee, maar ik zou wel op de tribune. Je was Goed zo. hier vroeger, toch? Dit is een aantal joggersvragen binnenkamer, René. En deze eerste is van een meneer en die neemt hem zelf BM. Mindset misschien wel. Hoe grut bent de kansen van Cambuur om op plak 2 te eindigen? En waarin moeten ze haar nog verbeteren? Nou, ik denk dat ze zeker bij deze 2 gaan eindigen. Ik vind ze veel stabieler dan de rest. Het elftal zit goed in elkaar. Elke wedstrijd waar ze het wat moeizamer in spelen, dan heb je het gevoel van, nou ja, die winnen ze toch. Of ze verliezen in ieder geval niet. Hè, Den Haag ook. Jeetje, Den Haag vond ik echt in die zin fysieker beter, goed voor elkaar. Maar ze geven dan toch weinig kansen weg. Of het wordt gerepareerd door de keeper. Ja, en ze scoren wel. Ze scoren eigenlijk bijna iedere wedstrijd op. Afgelopen vrijdag daarna. Dus ik denk dat ze dat gewoon goed voor elkaar hebben. En Wat moet dan nog beter? ik denk dat ze wat meer goals moeten maken. Wat sneller een afstand nemen van de tegenstander. Je ziet ook Den Haag daarin. Scoort gewoon sneller, makkelijker.
En Cambuur heeft soms nog wel eens in dit soort wedstrijden dan nog wat de moeite om de goal te maken. Waar is die wij- een ideale spits? Ja, dat is wat lastig. Want je kijkt ook naar een tegenstander tegen Den Haag. En dan zie je wat een lopende spits doet. Balk die het heel moeilijk heeft. En dan komt er een balvaste spits in. En Van der Zanden. En het elftal dat gaat ineens draaien. Want je kan een bal kwijt. Ja, nu had Van der Zanden in een iets kleinere ruimte. Had het wat moeilijker. Had ook minder mensen om hem heen. Dus ik denk in potentie dat Van der Zanden het meeste meer de kapstok is. Qua scorend vermogen rond de 16 denk ik dat Rulke in potentie de meeste heeft. Want die kan links en rechts echt verschrikkelijk goed schieten. Maar die soms nog lijkt het wat afwezig lijkt het. Maar goed, een Balk in de ruimte. Ja, die heeft zijn momenten ook wel bewezen. Dus als ik moet kiezen, dan denk ik dat Van der Zanden de betere spits is. En dan Binder op wintersport sturen. Ik heb Binder heel lang de hand op de holle houden, maar ik hou er ik mee op. Zo. Ja, Spannend dit. Binder oud. Hij bracht net z'n volle. Hij bracht, ik denk dat Henk de Jong staat en ik denk, het is nou een beetje clear. Maar hij komt erin en er komt gewoon een show in. En ik zei, op trainingen just het echt. En dan, ja, Wat is dan? Klink ik als een trainer, die zei altijd op training en dochter het heel erg goed. Maar hij kopt wel, hij is onwijzig, maar het komt er gewoon uit in een wedstrijd. Het is gewoon net. Nee, wie is Dat is mij ook wel eens verteld, hoor. Berwoud Bijmers of het Nicolas Binder? Ja, dat zijn andere types. Nee, maar ik heb dat ook wel eens meegekregen. Van ja, weet je traint hartstikke goed. Maar ja, het moet wel tussen die 4 stadionlichten moet het gebeuren. Ja, daar moet het gebeuren. En nou goed, ik heb in het begin van het seizoen Kian Visser een paar keer zien invallen. Dat ik denk, ja, daar gebeurt er wel wat. Dus, ja, aan de ene kant had ik misschien iets sneller Kian ook op een gegeven moment verwacht. Maar dat zijn keuzes van een staf. Daar zit de reden Maar hij is natuurlijk vader geworden. Kian wie houdt wordt op Wage, die had dus normaal een bandje wat te krijgen op bevraagd is dat lid hem Jilde. Dus die jongen had 2 dagen lang net slipt. En toen hing het er allemaal Henk de Jong van Bringstem überhaupt. En toen zei hij, ja, misschien krijg ik wel vleugels net dat je weer hard wilt binnen. Dus dan had hij hem uiteindelijk dan maar erin gebracht. Maar het mocht niet baten. Nee. Nog wel even waarom, want we kijken hoe ver. Ik vroeg hoe volle krediet. Ja. En toen zei de stof van ja, hij heeft geen antwoord op de vraag. Hoeveel krediet had Verra nog? Nou, maar dan gaat het erom wie staat daarachter. En ik denk dat je straks wel naar een keuze komt, want iedereen komt straks terug. Amova komt terug. Dan zit je toch op het middenveld. Want Nap gaat waarschijnlijk weer naar het middenveld. Ja, dan zit je met Balk. Balk is in principe, dus ik denk dat binnenkort ook wel weer eens Balk aan de rechterkant gaan spelen. Ja. Alleen, ja, de jongen heeft aan de bal, heeft iets technisch, kan een man uitspelen. En als trainer en als staf, dan ga je daar toch van het positieve uit. Hij kan iets creëren in een wedstrijd die vastzit. Ja. Je speelt tegen een tegenstander die laag speelt. Dan, ja, ik had ook veel meer verwacht dat die bal veel sneller naar voren ging. Je wil die Verra 1 tegen 1 zetten. Je wil die Seunstrand 1 tegen 1 zetten. Ja, dat gebeurde niet. Ja, dan komt hij ook niet in zijn ritme. Dan gaat hij wat aan de binnenkant. Gaat hij wat zoeken. Ja, dan verliest hij de bal. Dan gaat Polder nog 6 keer overheen. Dus die denkt ook, ja, wat voor wedstrijd is dit? Maar het moet wel beter, want het is niet Verra van het begin van het seizoen met zijn buitenkant voetassist en goals die hij maakte. Dus ja, maar het heeft ook met concurrentie te maken. Wie staat erachter? Ja, nog een vraag, jongens. Dit is een vraag van Spiets. En die Spiets die vreeg het: wanneer bel je hem weer eens met Johnny en Ronnie? Maar Bali. Nou, volgende week dan bellen we eventjes met Johnny Jansen. Wel grappig, want Bali United het oude week maar 1-0 won van Borneo. En Borneo is de koprenner. Dus dat is knap. Ja, Bali zit op. Ja, dan moet je de volgende week wel weer winnen van de Pek Zwolle van precies. Hoe zit het denk ik bij Bali United in het DNA? Dan een vraag van een meneer en die wil heel graag die visie, Jerre, René, hoe de tactiek in Helmond Sport. Dus bijvoorbeeld met een Tony Rulke die het als controlerende middenvelder spelen. Ja, dat klopt. Die speelde echt met de punten achter. Ik vond dat hij aan de bal zeker meer had kunnen doen om in balbezit te komen. Alleen het heeft ook met de centrale verdedigers te maken en met je zijkanten. Hè, met Galvez en met Mulders. Kijk, je speelt 3 tegen 2 op het middenveld. Nou, Diemers die wil altijd de bal wel hebben. En als hij hem op een gegeven moment niet krijgt, gaat hij hem wel halen. Ja, en Balk speelde eigenlijk op 10. Dus je speelde eigenlijk zonder rechter middenvelder. Want je speelde met Balk centraal onder de spits. En je speelde met Rulke op het middenveld centraal. Maar de zijkanten, als hij iets meer had uitgeweken, dus waarschijnlijk een Balk iets meer naar de rechterkant, ja, dan trek je dat Helmond Sport veel meer uit elkaar. En dan moet er iemand doorstappen, want zij kantelde echt gigantisch als elftal. En dan krijg je weer of de bek is vrij, of de middenvelder is vrij. En ja, Balk is natuurlijk iemand die veel onderweg is. Dus die speelde eigenlijk iets te hoog, waardoor hij eigenlijk niet vrij kwam. Want hij was continu de vrije man. En als hij wel vast stond, dan was Rulke de vrije man. Dus het heeft ook een samenspel met de centrale verdedigers te maken die eigenlijk te weinig naar voren speelden. Het was vaak balbreed, back, dan ging je of naar voren of weer terug. Maar je bent eigenlijk op zoek naar die paas dwars door de as heen, zodat je 3, 4, 5 man kwijt bent. Hoe is het met Dan Visser, jongens? Ik moet er even aan denken. Goed verhaal, hoor, maar ik moest er even aan denken. Vanwege Dan Visser is zo'n jongen die dat kan namelijk.
een bal tussen linies in door Ja. tikken. Ja, dat Tikken is de Jong van Cambuur. Inderdaad, Nap zit ik heel niet meer in de rol. Maar met Daan Visser Ja. is het nou... het is nog het is ouwaartje. Het is de winterstop ouwaartje. Hoe ontwikkelt die knibbel hem? Maar pas in januari, pas in 2026, zult Daan Visser weer minuten match. Nou, wat er eventueel... Ja, had je dan al een beetje tellen moeten, dan zoen je 6 januari. Maar dat is nog de vraag. Dus het gaat gewoon... Hij doet nog wel een keer oefeningen. Zo simpel is het. Hij doet letterlijk oefeningen, rennen. Heel iets wat meer met de bal. En dan gewoon zien hoe veel dat, hoe giet dat. En houdt hij knibbel het. Zo simpel is Hij het. is net opereerd, hè? Hij is net opereerd. Nee. Hij zal Die kruisband, maar toch weer net of zo. Wat hoe je het ziet ik weer. Nou, het is toch een kruisband, Ja. maar uiteindelijk de klachten voelen achterna. Hij had een keer een kruisbandblessure gehad. Dan skiest op een MRI-scan net goed zien te kennen als er weer wat los is. Dus ze denken misschien dat het toch geen scoorde kruisband is. En het belangrijke, het meest spannende is dat die ACW mij doet aan een groepstraining. Want dan komt hij weer in die duels, dan komt hij weer onder bal. En dan zul uiteindelijk echt blikken van matten altijd mij of dat valt. En ik denk inderdaad dat Cambuur verstandig is dat ze dat oer de winterstop in het tillen. Want MVV is al oer iets minder dan 3 weken. Zo is het. Een vraag van Galdiano. René, hast u die al inschreven van de opleiding coach betaald voetbal? Nee. Nee. Nee, ik En ga dan- dat vanaf volgend jaar doen. Oké, want ja, en de vervolgvraag van Galdiano, wie en wanneer krijgt dat hier in de stallit best? Maar ja, dat weten we dus nou nog net. Nee, vanaf volgend jaar ga ik me inschrijven. Dus ik heb het nu met werk en met HC goed voor elkaar. Met afspraken dat ik dat wil gaan doen. Dat is gewoon puur voor me, ook voor mezelf wil ontwikkelen. Je ziet steeds meer trainers ook in de tweede divisie die zich opgeven. Goed, en dat is weer een stap in je ontwikkeling. Dus, Het is nog altijd wel die ambitie, hè, het betaald voetbal. Ja, nee, absoluut. Ja, dat vind ik mooi. Alleen ik zit nu ook op een geweldig niveau waar ik merk dat ik me ontwikkel. Ik heb veel contact met Theo Jansen dit jaar. Die zit bij de Treffers. Gerard de Nooijer zit bij Hoek. Dus je merkt wel, ik kom weer andere trainers tegen. Nou, dan spar je gewoon heel veel mee. En Geert Arend Roorda. Geert Arend Roorda bij Excelsior Sluis. Dus maar dat is gewoon hartstikke mooi. En wat ik zeg, ik wil me ook hierin met HHC laten zien wat wij kunnen. We willen stappen maken met elkaar. En dus op dit niveau ben ik ook gewoon kan ik heel erg uit de voeten. Alleen ja, gewoon ook om mezelf te ontwikkelen wil ik dat papiertje gewoon proberen te halen. En dat kost veel tijd. Hè. Je hoort aan Jeroen, die is dan ineens een week bij Manchester City. Ja, dat zijn gewoon fantastische dingen om mee te maken. En dan heb je gewoon tijd voor nodig. En vanaf volgend jaar kan ik dat doen. Dus dan heb ik ook 2 jaar tweede divisie erop zitten. Het werkt allemaal met punten die je moet halen. Nou, dat telt alleen maar extra aan. Dus en dan gaan we zien of we erop komen. En, Ja, want het wie altijd die ultieme dream om ooit bij Cambuur onderslag. Dus je is nou bij HSC. Het is nou wat meer in de buurt van Heracles Almelo, Emmen. Ja, nee, maar weet je, op dit moment... Kijk, er zijn ook meer BVO's. Zo is het ook. En ik wil me gewoon laten zien wat ik kan. En samen met mijn club, waar ik het gewoon gigantisch naar mijn zin heb... maken we stappen. En als er ooit een kans komt... Ja, dan gaan we kijken waar dat is en hoe dat komt. Dus, Als de organiseerder nog baalt, want Cambuur hier natuurlijk een vacature voor een assistent-trainer. Dat is Edwin de Graaf worden. In het supporterswereldje waar die namen natuurlijk behoorlijk naar voren schuiven. Hij is nog baalt van dat ze net bij de uit kan binnen. Ja, weet je, het is mooi dat ze je noemen. Hè? Dat tekent toch iets dat je iets goed hebt gedaan waarschijnlijk. Of dat ze dat graag zien. En natuurlijk ben ik een jongen van de stad. Dus ja, op een gegeven moment, je gaat wel een beetje rekenen van zou daar een keer een kans komen of niet. Nou goed, het contact toen de tijd met Henk was prima. Hè? Gewoon qua appcontact. Maar voor de rest was het al heel duidelijk dat zij een ander profiel neerleggen. Hè, er zijn niet heel veel clubs die met een assistent werken die ook coachbetaald voetbal hebben. Nou goed, als je weet dat dat profiel wordt neergelegd, weet je, dan weet je dat je daar niet bij hoort. En dan ga je ook verder. En ik had een fantastische club en die heb ik nog steeds. Dus ja, voor mij was het ook prima en hoefde ik helemaal niet teleurgesteld te zijn of zo. Alleen ja, goed. Het moment was niet daar. En Henk heeft trouwens onjoen, hij gaat terug ons in 64ste. Als field trainer. Ja, 64ste en dan, hij is nu 61. En volgens mij rint je contract nog oorlijk terug. Ja, klopt. Dus dan nog 2 jaar of zo. En dan... Maar die dus dan ken hij maar die nog weer een nijcontract tegen. Ja, nog een nijcontract. Of eventueel nog een ooravontuur. Ja, dat hij kon naar China, begreep ik. Hij kon aan het begin van het seizoen naar China. Het is zelfs Japan kon hij in de corona. Ja, dat is nog langer. Ja. Maar China, daar heeft er een peteer mee hoorn. Goed, kom het weekend. Dan speelt Jereveense in PSV. In de vorm van... China Z. Wat een makkie. Dat wordt een gala-voorstelling. Dat het de vorm. Ja, als je van Liverpool wint, dan kan Heerenveen er ook van winnen, toch? Hè? Die leven nog, hè? Sipke en Anne. Ja. Het weekend. Dat is Ik echt dacht spannend. volgend jaar stage lopen een weekje bij Liverpool, bij Anne en Sipke. met die cursus, dan kom je bij alle grote clubs uit. Ja, daarom. Nee. Ja, maar het is toch wel mooi. Want als je ziet hoe snel dat dan kan gaan. Hè? Vorig jaar bijna alles gewonnen wat er te winnen viel. Gewoon fantastisch gedaan, bijna een standbeeld.
En nu verliezen ze. Ze halen voor 350, 400 miljoen nieuwe spelers op. En het loopt niet. Ja, dat is ook, daar word je wel op afgerekend. Dan moet je, Het leven van een voetbaltrainer. Dan moet je Verdette op de bank zetten. Ja, nou, maar Salah. goed. Maar dat zijn wel keuzes die je moet maken. ja, Want ja. je haalt zelf ook nieuwe spelers. Ja, dan weet je. En je kan er maar zelf opstellen. Dus ik denk dat het ook voor hun... het is nieuw. Hè. Vorig jaar ging alles ging fantastisch. Ja, nu heb je wat tegenslagen. Maar als je dat overwint, word je alleen maar weer beter van. En zij zitten natuurlijk op een bepaald niveau. Ja, dat zijn geen koekenbakkers waar ze tegen spelen. Zeker niet. Welke verdette zet Robert Veldman op de bank in je PSV? Waar is het slachtoffer van de minderwedstrijd in PEC Zwolle? Ik denk Meerveld. Meerveld? Ja, je wil het, denk ik, een type Linde. Ja. Kun je in PSV beter broeken, denk ik, als een type Meerveld. Dan redeneer je wel vanuit Van het voetballen. Want balverlies. die gaat niet meer goals maken. En net vanuit balbezit. Maar dan zoek ik een type Linde zo net meer steen. Oké. Ik vind het een logische redenering van mijn collega Ando Faber. Ja, maar Ringo Meerveld, die maakt toch een geweldige goal? Ja, en dat is extra Wat was het net dan? Nee, ik zoek altijd Ringo Meerveld. Ik ging altijd van het voetbal. Ook iets van eigen kracht uit. Hè? Eigen kracht. Borst vooruit, jongens. Borst vooruit. Wat Maar zei hij heeft ook wel een paar keer vanaf de zijkant gespeeld, toch? Meerveld. Ja, van links. zou Ga je toch kunnen. je middenveld versterken? Ja, ken ik. Ja, En dan nou, moet je je een beetje wil- naar binnen te loeken. Je wil iemand op links buiten die met Dest meegaat. En die Vera is... Ja, maar daar gaat Rivera denk ik dan niet. Ja. Gaat hij eruit? Ja, die loopt wel mee, maar die haalt de voorzetter niet uit. Nee, Nee, die Vera is, die kan beter verdedigen dan aanvallen. die doet het maar de Franse Nee, is niet slag. waar. Die doet het maar de Franse. Ik wil nog één ding weten, want ook hier is nog een teasertje. Ik zie een Want teaser hoe dat enorme klapblok van Willem. Sinterklaasvoetbal. En ik met Andor denk ik een beetje teleurstellen, moet ik haast zeggen. Mag ik al bellen? Nou, daar komt het wel op del. Want ik had dus een statistiekje opzocht hoe vaak Cambuur op 4 december voetballen had. Dat Ja. is 4 keer. Dat vallen de laatste 30 hier. In de hele geschiedenis van de, club. Ja, in de laatste 30 hier. Dus wat is het geval? Cambuur had 4 keer op 4 december voetballen. En ze gaan hoe vaak woon? 4 keer. Nooit. Ze gaan nooit op 4 december En woon. wist wat dat zuid? Jochentje, nee, wacht Dat even. zei helemaal niks. Dus hebben... Dat Willem eerst even die Noppes. statistiek al. Er zit- Wie is dan de kleer? van die fjouwer zit er één bij het in Den Bosch. Ik nog. 2003 weer dat. en dat waren dat zou het wel wat. Oh nee, ik net. Dat waren 4 van Den Bosch. Dus Ian van de Bos. Sinterklaas jouw geen cadeaus een Cambuur. Maar het een van die wedstrijden op Sinterklaas Jonne, het René van der Wij toen ik mooi Ja, spelen. die 5-1? Weet ik net. Dat Ja, weet- die dat 5 weten wij. heb je meegedaan. Ja, Ja? ja. Voor mij zat ik tot 2005 bij Cambuur. Dus Ja, die dat zou 4 best wel heeft dan kunnen. mooi in. Ik heb een selectie erbij. Nou, ja. geen pakjes avond voor René van der Wij. Maar ja. dus ik kan wel al bellen. Nou ja, op basis van de statistieken kan je het ook beter thuis bloeien. Ja, Goed. ik heb beter zelf pakjes houden van. Maar het is wel een topper, hè, Tjin de Bos. Ja, Noem het twaadje en noem het rijden. Potverdorie, jongens. ja, ik kies op 12 punten zetten. Dus dan best die voorlopig weer kwijt. Of ze komen op 6, dan wordt het wel een beetje Ja, spannend. dan krijg je nooit Willem II uit. Dan wordt het heel spannend voor Cambuur. Maar Ja, maar dat zijn wel tegenstanders. Die willen allebei Ja. voetballen. Dus dan krijgt Cambuur nog meer ruimte. En dan worden ze alleen maar beter. Dus Dus, 6 punten. 6 punten. Hey. Mooi. Kijk, dat is mannenpraat. Kijk. Borst vooruit. Bravoure. Ja, bravoer, daar horen we van. Zij zijn gewoon, ze hebben het echt wel goed voor elkaar. En zoals, afgelopen vrijdag hebben ze iets te weinig kansen gecreëerd. En dat weten ze wel. Het tempo was denk ik wat te laag. En je hebt mazzel gehad de eerste helft dat de ene schiet hem op de paal en de andere die pakt Jansen goed. Maar op een gegeven moment, zij krijgen niet zo heel veel kansen tegen. En je hebt ook bepaalde wedstrijden. Je hebt niet het gevoel van, wie moet er nou van Cambuur winnen? Zijn er niet zo heel veel, toch? nee, Dordrecht. Nee, maar alles wat eronder zit, dat is wel lekker, hè? Alles wat eronder zit, presteert het. Het leeft Nee, daarom, net. en Cambuur wint al die wedstrijden. Nou, Devin Haan in vorm, Willem II komt eraan. RKC komt eraan, ik net. Rode IC, nee. Gekke De Bosch, Dijkhuizen, moi. die had het nou in ieder geval wel redelijk kunnen praten. Maar de Graafschap. Ja. Ik vind dat net meer een ploegje. Volgens Arjen wie hem al ontslaan. Die keuze al ontslaan, per maand lien. Ja, Peermaand Lien. Maar ja, de voetbal is veranderlijk, jongens, hè? Peermaand Lien, wie aan de slot of de grote koning van Liverpool. dat is ik weer zo. Ja, maar Cambuur is gewoon het meest stabiel van al die ploegen. Heeft daarin ook gewoon kwaliteit op het veld staan. En Cambuur heeft natuurlijk ook nog een appeltje te schillen met Den Bosch, hè? Ik bedoel, Nou, ik jij kreeg de Sinterklaas Jonne 30 in Lien. ja. Maar René van der Wij in de basis. nee, het was 4 dus winnen op een draai, hè. kloten. 12 Ja. van de liga. Nee, ja, 12 en van de die liga. play-offs natuurlijk oranje seizoen. Oh, ja. Die Den Bosch seizoen. Kijk eens, nou ja, dan staat er nog een rekening Nee, in. jij hebt bij Cambuur en Heerenveen gevoetbald, hè? Dus schiet me ineens te binnen, had je het net even over. Wat is nou de beste voetballer waar jij ooit mee gespeeld hebt? Daniel Jensen. Marco Zaalbeck. Dat waren wel echt Nou, één fenomenen. Je mag 1 kiezen, hè? Ik mag er 1 kiezen. Daniel Jensen. Ja, Daniel een Jensen. mooie. vind ik. Daniel Jensen, ja, mooi voetballer. Nou ja, dat brengt dus Trouwens, bij we de binnen haast doorheen, overdenkingen. denk ik, Ja, hè? zeker. Nou, dan kunnen we misschien nog even een primeur van. Ah, primeur. Ja? Die bobbel begint te trillen. Dat is waarschijnlijk een hele flauwe opmerking. Oh. Just het om, hè? Ja. Ja. Ik jou het wordt toch René, want René had een primeur. Oh,
Word je weer vader? Nee, tenminste, dat weet ik niet. Hij schrikt er zelf van. Vertel. Jouw contract bij HHC Hardenberg loopt na dit seizoen af. Ja. Maar... Nou, dat ziet er heel goed uit. Ja, dat is een primeur. Wat met een I verlengd. Zoals het nu staat, gaan we daar wel gewoon zeker... we willen gewoon een langere tijd met elkaar verder. Edwin mooi. Evers heeft toestemming gegeven. Nou, de Edwin weet ik niet. Maar zijn broer die zit bij mij in de TC inderdaad. En samen met Gert Heerkes, oud-trainer, en Willem II... En Bert Nijboer doen we met z'n vieren echt gewoon heel veel sparren met elkaar. En proberen die club echt gewoon in de top van de tweede divisie te krijgen. En nogmaals, ik heb het naar mijn zin. En prestaties zijn op zich redelijk tot goed. En dat wordt een package deal, neem ik aan? Met? Berwoud Bijmers. Komt hij wel. Ja. Dat is zo lullig dat je net voor de uitzending het erover zegt. Dat Nee, hij maar dat let maar op, tijdens de jongens. uitzending. Let maar Dat is gewoon gemeen. Komst ook toevallig uit Hurregriep of zo? Toevallig kom ik uit Hurregriep. En waar komt Berwoud ook weer bij? Liet hij nou echt heel toevallig uit Hurregriep komen? Jongens, we bent daar onder overdenkingen. Maar mooi voor René, toch? Contractverlenging. Ja, hartstikke mooi. Heel mooi. Heel mooi. Jeremiah, de package deal, hartstikke goed. Andor, Tigadouini of Ishem Ferra? Ja, die gaat niet op dit staat. Tigadouini. Dan Willem, Evert de Napel of Geert van Thun? Oh, dat is gemeen. Nee, dan zit ik toch echt... Geert van Thun. Geert van Thun. Ja, tuurlijk. Geert. Ja, tuurlijk. Goed, Roelof, Jereveentje in PSV. Wordt het een gala voorstelling of wordt het tenenkrommend? Gala. Gala, hartstikke goed. En de laatste is dan voor René. René, wat haast liever? Oh nee. Cambuur kampioen of HHC kampioen? Oeh. HHC kampioen. HHC kampioen. Tuurlijk. Tuurlijk, Cambuur ken ik tweede weer. Cambuur wordt tweede, gaan ze Ja. ook, toch? Dat is altijd als een kampioenschap, maar dat boeit niet, jongen. Politiek. Nee, maar, Politiek correct. nee, maar kampioen is altijd de kerst op de taart. Ja, leuke kerst. Toch? Het gaat om de taart. Goed zo, hartstikke tiegetankt dat is de virus. Ik vond het echt heel erg leuk. Succes, kom met weekend. Je Dankjewel. maar voetbal in dan? Weet jij dat niet? Nee, sorry. Dat is dan Jij ook basiskennis. niet. Kozakkenboys uit. Kozakkenboys Kom op, uit? jongens. Oh, Kozakkenboys uit. Wie is dat trainer? Roelof, zoek het even op. Nee, jij weekend, dat wel? hebben we er weer. Maar je nagel naar je grootvolle oorlevering van de Sportcast. Ondan, dag.